Daisy. Spidey. En Glendy. Sally. Wie is dat, hé? Hé, voorzichtig. Is je maar dan bij Uniek? Hé. Oeh, Uniek vind ik dat leuk. Nee? Nog wel? Uniek en Rijntje. Denk erom, Spidey. Nou, geef maar in de box. Nee? Hey Glendy. Hoor een keer. Nee. Hup, in de box. Wendy, kom. Ma'am, give us commando dan. Commando hindenzaaien. Hier zaaien. Ik ben bij. Ik ben wel bij. En nou zie ik wat er was zitten. Commando Uniek aaien. Dat is Sally. Dit is Uniek. Is dat wel niet? Commando Rijntje aaien. Die is Rijntje. Commando Kiki aaien. Commando Spidey aaien. Hey Spidey. Spidey, Spidey, Spidey. Commando Daisy aaien. Deze aan je krijgen. Commando Glendy aaien. Lekker, wij net bij. Ik ook. Ja, dit klinkt heel goed. Juke aaien. Nee. Het is net commando zijn. Oké. Commando... My ma'am. Commando, my ma'am kroepen. Oh, voorzichtig. Mammy, mammy, mammy. Vind je het leuk dat jij hier hinders binnen? Ja. Ja. Maar binnen die ik vandaag. Oh, een beetje. Hey, Uniekje. Hey. Rijntje. Is het goed, Kurt?
Sally. Nee, daar zit niks in, pop. Help Roy maar even. Spidey, hier. Gooi maar op een groen. Juga, is wat. Nou, nou ja. Nou, Rentje. Rijntje. Uniek. En Sally. Hey. Wat gezellig dat je hier naar binnen. Hey. Wat leuk. Hallo. Zit gewoon uit te schieten. Doe ik? Hoi. Hey. Glendy, Daisy en Spidey.